Die middag verliep nog akeliger voor Simon dan de ochtend. Het begon met de kauwgom. Die had hij na de pauze vergeten uitspugen en zonder erbij na te denken kauwde hij er zo hard op los dat de hele school het wel moest horen. Stommel, klonk ineens de stem van juffrouw Pots. Simon keek op. Wat heb jij nou in je mond? Vlug haalde Simon het kleverig bolletje uit zijn mond. Sorry, juffrouw Pots, ik doe het al weg, zei hij. Hij keek om zich heen en stopte het stukje toen maar in zijn broekzak. Terug, laat zien! Simon trok het stukje weer tevoorschijn. Dat is kauwgum. Wie kauwgum eet is een overtreding. Heb je nog meer kauwgum? Simon trok het pakje uit zijn broekzak en liet het zien. Vind je kauwgum lekker, Simon? Vroeg juffrouw Pots. Ja, fluisterde Simon. Goed dan, het mag, omdat je jarig bent. Stop ze allemaal in je mond, zei juffrouw Pots. Huh? Simon keek haar verbaasd aan. In je mond, alles, nu. Alles? Terwijl juffrouw Pots naast hem bleef staan, haalde hij met trillende vingertjes de papiertjes van de kauwgompjes af. Daarna stopte hij ze allemaal tegelijk in zijn mond. Kauwen, beval juffrouw Pots. Simon kauwde. En blazen. Simon werd rood. Het is veel, sliste hij met volle mond. Blazen, in bel. Blaas in roze bel, nu. Simon kauwde en blies in bel. Groter, groter. Simon blies een reuzenbel. Kaya had nog nooit zo'n bel gezien. Hij kwam tot onder zijn kin en te boven zijn ogen en naast zijn wangen. Groter, schreeuwde juffrouw Pots genadeloos. Iedereen wist wat er ging gebeuren. Simon blies en blies, net zo lang verder tot de bel met een knal uit elkaar plofte. Stukjes kauwgom bleven overal op zijn gezicht plakken. Zo, dat is op, zei juffrouw Pots tevreden. En wagen niet om het eraf te halen. Aan het werk. Onder haar tafel balde Kaya opnieuw haar vuisten. Kon dat schepsel Simon nou niet een uur met rust laten? Het was zijn verjaardag nog wel. Maar het ergste moest nog komen. Simon deed zo zijn best om stil te zitten. Dat lukte, maar hij werd rood. Heel rood. Hij schoof zo onopvallend mogelijk op zijn stoel heen en weer en kreunde af en toe zacht. Nou ja, en toen gebeurde het. Simon plaste in zijn broek, omdat het niet anders kon. Kaya hoorde het druppen. Ze keek geschrokken opzij en zag een straaltje langs Simons stoelpoot lopen. Onder de stoel verscheen een steeds grotender wordende plas. Simon keek ongelukkig voor zich uit. Onder de roze kauwgom zag hij paars van ellende. Kaya deed net alsof ze niks had gezien. Ze hoopte dat iedereen die dat zag ook zou doen, maar juffrouw Pots hoopte kennelijk het tegenovergestelde. Stommel, wat ligt daar nou onder je stoel? Riep ze ineens vol afschuw. Simon zei niks. Heb je soms in je broek geplast? Ga een emmer halen, dweilen, nu. Simon stond op, haalde een emmer en dweilde, op handen en knieën. Het was afschuwelijk om te zien. Simon bracht de emmer weg, kwam terug en ging zwijgend op zijn plek zitten. Na een paar minuten begon hij opnieuw te schuiven op zijn stoel. Juffrouw Pots zat er waarschijnlijk op te wachten, want meteen stoof ze op. Zit stil, riep ze. Simon probeerde het echt, maar toen ging zijn hand naar zijn billen en hij probeerde te krabben, zonder dat iemand het zag. Zit stil, riep juffrouw Pots nog een keer. Dat lukt niet, juffrouw Pots, ik heb jeuk. Waar? Daar, juffrouw Pots, fluisterde Simon. Jeuk, daar? Dus je hebt jeuk aan je billen? Schreeuwde juffrouw Pots vol afschuw. Wie jeuk aan zijn billen heeft, heeft wormen. Ga in de hoek staan, jij vieze wormenkont. Andersom, met je wormen naar de hoek. En stop met krabben. En toen liet ze Simon tot het eind van de middag in de hoek staan.